SVVV, de cool, de club, de kleuren. Welkom bij een nieuwe aflevering van Alles Hey is VVV. In de aflevering van vandaag aandacht voor een persconferentie voor de Cool Kids, die als echte journalisten vragen konden afvuren op trainer Ton Lokhoff en enkele van zijn spelers. Wat is je vraag? Lusten jullie spruitjes? Je weet dat ik nee ga zeggen. Nee, ik lust bijna alles, maar geen spruitjes. Deze vraag en vele andere werden afgevuurd op trainer Ton Lokhoff en de spelers Danny Holla, Wilco de Vocht, Marcel Meeuwis en Jeffrey Leijbakker-Bessie. Voor de trainer weer een prachtige ervaring. Je doet het voor die kinderen die zo enthousiast zijn, die veel weten over de club. Die zijn ook puur natuur en dat is geweldig, dat is de toekomst. En de vragen gaan nu eens niet over de opstelling of over de tactiek of het belang van een wedstrijd. Kijk, je weet, het is niet de eerste keer, je weet wat voor vragen je kan verwachten. En dat zijn leuke vragen van wat moet je doen als voetballer om goed te worden. Wie is je favoriete speler, wat eet je voor een wedstrijd. Waarom win je dan wel en waarom verlies je dan. Ja, dat zijn de kindervragen die recht uit het hart komen. En dat is leuk. Wie vind je zelf de beste speler in het team? Dat is natuurlijk een heel makkelijk antwoord. Eigenlijk ben ik dat zelf nog steeds. Hij ziet de kids persconferentie dan ook zeker niet als een verplicht nummer. Voor de trainer voelt het meer als een feestje. Ja, en zeker de manier waarop die kinderen dat doen. Dat ze zich voorbereiden, vragen stellen, dat ze met spelers en met trainer dat ze daar wat dingen kunnen doen. Zaterdag zitten ze gewoon op de tribune bij een thuiswedstrijd, dus dat is geweldig. Zijn jullie zenuwachtig voor de wedstrijd? Zijn jullie zenuwachtig voor een wedstrijd? Danny? Ik heb altijd wel wat gezonde spanning, alleen niet de zenuwen denk ik die jij bedoelt. Ik ben wel goed zenuwachtig. Zeg maar. Ook speler Danny Holla had zich wel geamuseerd. Heel wat anders dan een standaard vraag-antwoordspelletje met een journalist. Ja, hij kan niet echt op de automatische piloot, nee. Het is wel leuk om, die kinderen zijn zo fanatiek. Volgens mij hadden we nog wel 2 uur door kunnen gaan met de vragen en dat is alleen maar leuk. De journalisten in de dop hadden het prima naar hun zin en stelden prima vragen. We hadden het geheim was van de trainer, want het ging eerst zo goed. En wat zei hij? Hij zei ja, het ging heel goed en het geheim is gewoon de spelers en ze hopen dat ze het gewoon weer uit de kast kunnen halen wat ze een maand geleden hadden. De VVV-corifeeën kregen tientallen vragen, maar wat was nou de allerleukste? De leukste vraag, ik denk waar ik bang voor was, waar ik bang voor ben. Wat was je antwoord? Voor katten. Is het echt zo? Ja, dat is echt zo, ja.